er hier aan de hand is? Nou, het Johannes Passion. Dat heb je vast wel gehoord in het nieuws. Klassieke muziek, zijn ze nu aan het repeteren. Dus ja, vandaar dat de hoofdingang is nou bezet, omdat ze hier aan het repeteren zijn in de hal. Dus dan mag niemand naar binnen vandaag. En terwijl hij zelf zijn kruis droeg, brachten ze hem... Kun je het je voorstellen? Wat daar gebeurt, wat je zegt. Zou je het nog een keer willen doen, dat wij voelen wat daar gebeurt? Zij voerden Jezus weg. En terwijl hij zelf zijn kruis droeg, brachten ze hem naar buiten de stad. Het is een project waarin wij als klassiek opgeleide muzici verzeild raken binnen in een squalle in de ROC Friese Poort in Lauwert. Waar wij een gezamenlijk project met de studenten drama hier een verkwarte versie van de Johannespassie van Bach uitvieren zijn. Concerto d'Amsterdam, doch mooi. Dat is een gespecialiseerd orkest met barokke instrumenten. Deze mensen zijn gespecialiseerd in barokmuziek. Het koor bestaat uit studenten en professionele muzici. En nou ja, met de studenten mooi is het eigenlijk wel een heel goed geheel. Dit jert hield dan net. Deze muziek op deze squallen. Nee, dat is klopt als een bus. Dat jet ik helemaal niet aan, maar daarom doe je het wel. Want als je, Hoyt en ik hebben betocht van wat gebeurt er nou aan met de muziek van Bach. Als wij naar concerten, dan zien wij oudere mensen. En dat is, die vinden het niet ervan en die vinden het prachtig. Maar zien wij daar ooit jeugd? Nee, net meer. Wat gebeurt hier? Een operavoorstelling volgens mij. Waar gaat het door dan? Over Bach. Dat zit op papier. Dat zit op papier, ja. Ja, ik zit hier op wacht. Ja, ik moet alles een beetje in de gaten houden. Wat gebeurt hier naast die muziek? Ik heb geen flauw idee. Ik vind het wel heel leuk om naar te luisteren. Dus wat dat betreft vind ik het net erg om hier te zitten. Ja, wat moois om naar te zien. Het is de Johannespassion. Weet jij wat dat is? Nee. Dit is een christelijke squal, hè? Dat klopt, ja. Hast je er echt belangstelling voor? Nee, het interesseert mij niet zoveel. Ik ga gewoon naar school en dan ik ben naar huis. Maar waar gaat de tour dan? Ik heb geen flauw idee, als ik heel eerlijk ben. Nee. Nee. In de kantine begrijpen ze er niet van. Nee, maar ik zie je militairen erin, ik zie mensen van de beveiliging erin die nog nooit klassieke muziek gehoord hebben, lid Steen Bach. Die in een hoek zitten gaan en na een aria applaudisseren gaan. Nou, het zei wel wat. En ik vind het nog. Ik giet mij net om zieltjes te nemen. In ieder geval vind ik dat klassieke muziek of muziek wat kwaliteit heeft, moeten we deze mensen maaien voor de rest van hun leven. Voor het eerst nogal saaie muziek, maar nu had ik geleerd om er naar te luisteren. En dan, ja, dan waardeerde het ook meer. Toen we eerst die muziek kregen, vond ik het wel... Zou ik er niet naar luisteren eigenlijk. Nee, ik ook niet. Sommige stukjes waren heel vrolijk, maar sommige dan kon je wel in slaap vallen. Maar nu erop speelt het wel mooi, want dan kan je meer de emotie erin leggen. Dat is wel echt heel mooi. Want het laatste stukje, oh, dan voel je echt iets in je buik. Wat is nou voor jou de grootste emotie in dat oeren dat je hem speelt? Ja, ik denk wel als wij dan onder het kruis roppen moeten. De laatste keer, dan was het echt zoveel emotie in gooien. Was het eigenlijk gewoon niet lang met die leven razen. Het is ook Duits en Fries en Nederlands, dus dan snap je nog niet wat ze zeggen. Maar als je dat steeds vaker hoort, dan snap je het ook echt en dan begrijp je het en dan voel je het ook echt. Het is net alleen nog maar dat de student dingen maakt en dingen spreekt en er dingen aan toevoegt. De muzikant ervaart het door die studenten en door wat zij doen. Ik oors. En dat vind ik enorm boeiend. Dus het er aan beide kanten wordt er winst maken.
Ik zag het gebeuren. Ja, maar dat ga ik straks echt regelen. Ja, ik stond er Ja, dat is al. heel vervelend voor jullie. Klopt ook wel. Ik ga het straks allemaal even regelen. Ik ga straks uit de kring ontvallen, buiten de kring vallen, zodat het bij jullie heel verruimd is. Oké? Doe het dan. Top. Nou, Jonathan, ging wel goed. Wel fantastisch. Heel bijzonder. Ja, leuk hè? Het is toch het doorgeven van Ja, en weet je, we hebben in een vraaggesprek ook gezegd van, ja, maar verwacht je dan dat ze volgend jaar allemaal naar de Johannespassion gaan? Nou nee, zei, dat ga ik niet meteen doen. Maar ik heb het wel allemaal opgenomen en ik heb mijn ouders even laten horen. En die zeiden, wat is dat prachtig, dat is mooi, doen ze dat bij jullie op school? Kijk, en dat soort dingetjes, dat is een begin. Ja. En wat gebeurt er onder een? Dan is er één Jezusfiguur die loopt naar buiten en dan zwaaien ze hem allemaal uit. En dan is het afgelopen.